Ik was al enige tijd op zoek naar een nieuwe bureaulamp, maar wilde dan wel graag een slimme bureaulamp met goed licht. Op gearbest.com kwam ik voor rond de 50 euro de Xiaomi Philips iCare Smartlamp 2 tegen en dacht meteen, een lamp met zo'n lange naam moet haast wel goed zijn. De iCare lampen kende ik al van Philips. Ik heb ooit zo'n lamp in de winkel gezien, maar de relatief hoge prijs paste niet in het beoogde budget. In de doos tref je de lamp en een netvoeding aan. De netvoeding heeft een 110 volt stekker, maar de voeding is gewoon geschikt voor 110 tot 240 volt en kan met een adapter dus prima op het Nederlandse elektriciteitsnet worden gebruikt. De benodigde adapter heeft Gearbest netjes meegeleverd. De lamp ziet er echt geweldig mooi afgewerkt uit en maakt een premium indruk. Hij is gemaakt van gepowdercoat aluminium en het scharnierende deel van een wit siliconen materiaal. Je kunt de lamp in vrijwel iedere gewenste richting draaien en zelfs torderen. Op de voet van de lamp tref je een aantal aanraakgevoelige toetsen aan. Met de eerste toets schakel je de lamp in en uit. Met de tweede toets schakel je de lamp aan de achterzijde in en uit. En met de volgende vier toetsen regel je de lichtintensiteit. De laatste toets is voor het in- en uitschakelen van de iCare-functie. Met de Xiaomi Mi Home app kun je de lamp ook op afstand besturen. Hiermee kan je naast de standaardbediening onder andere instellen dat de lamp 's avonds warmer licht geeft en kan je aan de hand van de tijd de lichtintensiteit automatisch regelen. Ook kan de lamp je waarschuwen als je je ogen rust moet geven. Je moet de locatieinstellingen in de app wel op China Mainland zetten, anders wordt de lamp niet gevonden. Mijn ervaring is dat je de app na deze eenmaal ingesteld te hebben nauwelijks nog gebruikt. Al met al is dit voor het geld een indrukwekkend mooie lamp met erg goed licht. Het is in ieder geval mijn vaste bureaulamp geworden. Bedankt voor het kijken naar deze korte review. En als je de video leuk vond, druk dan even het duimpje omhoog. Vind je het echt helemaal niks, dan weet je die andere duim vast ook wel te vinden. Wil je meer video's zien? Abonneer je dan op dit kanaal en mis geen enkele review meer. Tot de volgende review!